ik zit hier met de heren van Kessel-Eik. Ik heb net gehoord dat ik met de knapste man van Kessel-Eik hier zit. Dan kijken ze allebei. Nou, dan moet hem Dennis toch wel zien. Dan moest toch even naar John aankijken. Ja, nu zijn ze opeens bescheiden. Ik zit hier met Dennis Reinders en John Gubbels. John, wij kennen John niet, zou ik zeggen, in Kessel-Eik. Maar Dennis is een van de upcoming stars, om het zo maar zo te drukken. Want die gaat de Bondavond presenteren deze keer. Ja, ze hebben mij meerdere malen netjes gevraagd. En het nooit zoveel vragen dat van zeg maar gewoon ja, dan hoeft hij vraag niet meer aan te huren. Maar we gaan het proberen. Een beetje gezonde spanning, maar dat komt wel goed. En wanneer is de Bondavond? Dat is op 8 februari. We beginnen om 8 uur. En veel eigen artiesten, dus het gaat een leuke avond weer, gok ik. Ja, want ik heb me ook al verteld over de eigen artiesten, dat het dit jaar een goed bezatte bühne is, of niet? Het wordt weer een hele goed bezatte bühne. We hebben vorig jaar een kleine inzinking gehad met de Bondje Oven. Er waren te weinig artiesten. Dat hebben we, een paar mensen hebben zich dat aangegrepen en die hebben opgetrooien. En dat heeft wel zoveel mensen in Kessel-Eik weer de drang gegeven om dit jaar toch de Bondje Oven weer leven in te spuiten, zeg maar. Dus we hebben 2 buurtrainers van Boete Aaf, van de vereniging Eine en de Oort Prinsen doen altijd, hoeven ze zelf niet op te treden. Die zitten door een buurtrainer neer. En we hebben zeker 7, 8 eigen artiesten die ook weer bereid zijn om op de Bondje Oven op te treden. Dus het wordt een leuk gevulde avond. En is de kaarten al verkocht voor de Bondje Oven? Of is... We hebben geen kaartverkoop. Bij ons is het vol, maar het is nooit vol. Dus het kan altijd mensen storen. Er kan altijd nog zijn ertussen gezet worden. Dus dat gaat helemaal goed komen. Ja, gelukkig. En dan net Dennis heeft gezegd in pap die ik dat eerder de Bondavond presenteren, als ik het goed heb. Als mijn vader en moeder hebben altijd meegedaan met een ex zelf. Op het randje hebben we altijd groot succes. Maar presenteren hebben we al bij verschillende activiteiten altijd gedaan. Dus ik denk als ik dat een beetje van hun kan overnemen, dan komt het wel goed. Oké. Ik heb in ieder geval wel nog even voor de lief van Kessel-Eik. Hij zei mijn zus gezegd dat er wel moeite hebben met de butenmars aan te kondigen. Dus ik wou alvast zeggen, als er het vergut, gewoon inzetten. Dan leert er het vanzelf, om het zo maar zo te drukken. Mogen ik het vergeten, iedereen neemt het dan helpt herinneren. Rundje van John. Ik heb het programma toegekloren en zei overal op papier waar de buitenmars mogen starten. Dus dat gaat helemaal zeker goed komen. Oké, anders helpen we hem toch gewoon met. Ah, joh. Precies. Hey John, we hebben dit gemist dit jaar bij het PNM Liedjesveld op de buurt. Maar daar hebben ze wel gezorgd dat er immers op de buurt komt te staan, toch? Ja, laat zo zeggen, ik ben in 88 begonnen met liedjes maken en zingen. Maken niet, maar wel zingen. En uiteindelijk, na zoveel jaar, was het toch tijd dat er immers anders een keer op het podium kwam staan. Vorig jaar heb ik het wel nog gedaan en dit jaar dacht ik, nee, John, je moest ermee stoppen. En dat heb ik wel geprobeerd om jong bloed te enthousiasmeren. En dat moet ik zeggen, is aardig leuk. Hij een erg leuk liedje. De uitslag, daar kent ze natuurlijk over twisten wat er bij PNM was. Maar uiteindelijk hebben ze het super gedaan. En als er dadelijk van die 3 meisjes, als ze alle 3 doorgaan, zou je kei leuk vinden. En als er 1 of 2 van doorgaan, dan zul je het ook leuk vinden. Dan hebben we wel weer geld voor de toekomst. En dat is heel belangrijk, ook in Kessel-Eik. Ja, het was ook heel leuk te zien dat ze achter de bühne nog de danspasjes stingen te oefenen. En dat zeg maar toch wel, heb ik zo van de andere artiesten, om het zo maar zo te drukken. Dus het jong bloed, dat is goed geluk. Wat gaan we van Kessel-Eik nog meer brengen het komend jaar? Wat ga je nog meer brengen? Een geweldige vastelovend. Gewoon, we krijgen in Kessel-Eik. We hebben met de vereniging alles een klein beetje omgegooid, want ook de vastelovend heel het moeilijk. En zeker in een klein dorpje, maar we hebben getracht om verschillende activiteiten bij elkaar te gooien. Door op dezelfde avond ander publiek, gemengder publiek te krijgen. Dus dat het dan toch weer gezellig druk weer in de avonden. We gaan einde dag naar onze buren toe en we blijven nog langer in Kessel op een receptie. We gaan proberen om er een leuke, gezellige vastelovend van te maken. En ik blijf altijd zeggen, Kessel-Eik heeft 750 inwoners en op een gemiddelde avond zijn er altijd tussen 100 en 150 mensen. En dat is een 10-15%. En ik denk als de grotere dorpen 10-15% mensen in een zaal komen, hebben ze dan was de zaal te klein. Dan was de zaal te klein. En bij ons is het dan... Ja, dus dat vind ik altijd heel positief voor Kessel-Eik. En dat er toch zoveel mensen nog komen. Ja. En hier hebben we een prinses dit jaar? Ja, al 2 jaar achter elkaar. Ja. Ja, 2 jaar achter elkaar. We hebben dit jaar een gans dames trio en dat is uniek.
Ja, en straks komt ze nog voorbij met de prinses achter, of de mens achter de prinses. Dan komen we nog een reportage van de uitzenden. Heer, heb je nog het kwijt wat je wilt aan de Luut? Gezegd, kom nog een keer naar Kasteleik, ook van de Angerdorp uit. Nou, Angerdorp mogen altijd komen naar Kasteleik, want in Kasteleik is het altijd gezellig. Maar ik zou wel zeggen, Eikaterinners, kom terug naar de Bondje Ovend. Vorige is het niet goed geweest dat wij zeggen, maar we de hand kunnen in eigen boezem stoken. En we hebben geprobeerd om dit jaar weer een leuk gevuld programma te krijgen. En ik denk dat het ons gelukt is. We hebben jong bloed, we hebben een nieuwe presentator voor de Ovend staan. Die gaat het heel zeker heel goed doen. Dus Eikaterinners, kom naar de Bondje Ovend van de Eikaters. Precies, en kom naar de knapste man van de Eikaters kijken, hè? Dat sowieso. Dat is zeker, ze hebben mij gevraagd. Ik zou zeggen, een hele schone vastelovend en heel veel plezier met de Bondje Ovend en de rest van het seizoen. Dank je wel. Dank je.